ZVL. Omroep ZVL. Goedemiddag vanuit een zonovergoten Sas van Gent. Ik sta hier bij het Industrieel Museum. Daar draaien vandaag verschillende machines op volle toeren. Wij gaan eens een kijkje nemen. In de welkomsthal van het museum is het even voor openingstijd nog rustig. Daar komt echter snel verandering in zodra de remmen losgaan bij de machines. Het gaat vandaag zeker los. We hebben een actie gestart, op volle toeren heet dat. En daarmee hebben we eigenlijk een soort opvolger van wat wij in de vorige jaren altijd deden met de open tunneldagen. Ja. Met name de dieselmotoren zullen voor spektakel zorgen. We hebben hier een 3-4-tal vaste dieselmotoren staan die op binnenschepen hebben gedraaid. Die worden allemaal in operationele staat gehouden en 1 keer in de maand tot 2 maanden tonen we die aan het publiek. Naast het kijken en luisteren naar de industriële machines in het museum kunnen de handen ook uit de mouwen gestoken worden in Sas van Gent. Eigenlijk alle apparaten en modellen die zijn werkend en die kunnen ook door het publiek bediend worden door middel van knoppen. De meeste enkel apparaat is te gevaarlijk, die mogen alleen door de supposter bediend worden. Een voorbeeld daarvan zijn deze zeer ingewikkelde breimachines. De expert die eraan aan het sleutelen is, kent de machines echter van binnen en van buiten. Hij heeft er dan ook vele uren aan gewerkt voordat ze bij het museum terechtkwamen. En waren die helemaal verroest. Die stingen helemaal van vast. Dan heb ik met 2 kameraden waar ik vroeger mee gewerkt heb, hebben die helemaal weer terug opgeknapt. Dus deze heb ik helemaal alleen gedaan toen. Die stingen ook helemaal vast van. Die had nog in de regen gestaan, zeg maar. En dan hebben we een week of 3 al gewerkt voor die terug in orde wat te krijgen. Helaas voor deze expert is de techniek inmiddels flink vooruit gegaan. Er was voor ons eigenlijk geen werk niet meer in op een gegeven moment. Maar nu is het 2025 en dan staan we er toch weer bij. Ja, nou, we hebben deze nog kunnen redden uit een fabriek. Want die hingen allemaal in de sloop, bij Touwijzer. Er zijn er toen ook een deel nog verkocht en in Turkije kwamen ze toen. Dat waren de allernieuwste nog. En ja, nou is er niks niet meer in de buurt van zulke machines. ZVL. Omroep ZVL.